Goedemorgen, beste mensen. Welkom op de Friese Paardenkeuring. Vandaag 10 juni 2023 zijn we te gast hier bij Stal Zwart ter Schuren. Mijn naam is Jan Hellings. Samen met mijn collega's Manuel Gassing en Johan van der Velde gaan we hier vandaag de keuring doen. We hebben 3 veuletjes op het programma staan en 12 opnames, een graadverhoging en nog een hengst voor sterverklaring. Dus ik wens jullie veel kijkplezier. Welcome to the people abroad. Today we are at the Frisian Horse Curing. Welcome at the Frisian Horse Curing. Today 10 June of 23. We are at the stables of De Zwart and Ter Schuren. We are going to judge about 17 horses today. Enjoy your presentation.
Ja, we zijn gestart met hengst. Catalogus nummer 17. Paard dat goed in trastype staat, een royale voorhand heeft, lange hals erop, ook goed gevormd, mooi behang erop. Het hoofd is ietsjes lang. In de bouw is hij lang gelijnd, schoudertjes en fractiestijl, rug is voldoende sterk, een mooi lang kruis erin. Het beenwerk is rechtgesteld, heeft ook voldoende hardheid. Hij mocht iets meer lengte hebben in de koten, de hoeven zijn wel goed gevormd. De stap heeft hij een goede takt, voldoende ruimte. Mocht hij iets actiever zijn, iets meer kracht hebben, maar wel voldoende souplesse. De draf maakt hij ook een goede houding, heeft hij veel front erop. Achter is hij wel buiging in het achterbeen, ietsjes traag, maakt ook voldoende ruimte passen. Dit paard wordt vandaag ster verklaard. Gefeliciteerd. Horse number 17 is start today.
categorie de Henksvullers. De eerste vul in de baan nummer 1. Paard dat voldoende rastype heeft. Een lange hals, wel wat onderhals. Het hoofd is voldoende sprekend. In de bouw hadden we graag iets langer gelijnd gezien. Ook de bovenlijn kon een fractie sterker zijn. Beenwerk heeft veel hardheid. Is een fractie gehoekt in het achterbeen. Ook de voorbenen kon die iets rechter gesteld zijn. Wel een mooie lange koten erin. De stap heeft een goede ruimte, souplesse, voldoende tact. De draf waardeert hij zich op. Maakt hij een mooie ruime passie, gaat hij mooi opwaarts. Ook heel lichtvoetig, goede zweefmoment. De veulen krijgt vandaag een tweede premie. Foal number 1 receives a second premium.
Vullen nummer 2. Vullen dat goed in het rastype staat, een mooie gevormde hals heeft, mooie kap erop. Het hoofd is voldoende sprekend. In de bouw hadden we graag ook iets meer lengte gezien. Schouderke is ietsjes stijl, rugje lende aansluiting komt nog iets sterker. Kruis heeft voldoende lengte, ook goede ligging. Beenwerk is fijn, ook rechtgesteld. En ook goede hardheid. De stap is hij actief, ook voldoende ruim. Draf maakt hij ook goede houding. Heeft hij ook veel tact en is hij wat lichtvoetig. Dit vullen krijgt vandaag een tweede premie. Foal number 2 receives the second premie.
rubriek 2, de merrievullers. 1 deelname, nummer 3. Paard, een vulletje dat ook goed in het rastype staat, een edel hoofdje heeft, een goed verticale hals, ietsjes onderhals, goede lengte erin. En de bouw, schouder is goed gelegen, ook de bovenlijn is sterk genoeg, een sterke palende, kruis goede lengte. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd, beenwerk heeft een goede hardheid. Hij is wel wat sabelbenig in het achterbeen. Ook de hoefjes hadden we graag wat royaler gezien. De stap is actief, ook voldoende ruim. En een draf maakt hij wel goede houding, maakt hij ruime passen, heeft hij wel kracht. We hadden hem graag iets meer opwaarts gezien. Totaliteit krijgt dit vul ook vandaag een tweede premie. Horse number 3 receives a second premie.
Oké, de rubriek 5, de 4-jarige en ouder vullenboekmerries. Op eerste paardenbaan nummer 4. Paard dat voldoende rastype heeft. Hadden we graag nog iets meer sprekend hoofd gezien. De hals is goed gevormd, voldoende van lengte. In de bouw is hij voldoende lang gelijnd, heeft een sterke bovenlijn. Het kruis is goed van lengte, iets hellend. Beenwerk is rechtgesteld, heeft ook een voldoende hardheid. De stap, dan blijft hij toch wat moeite vinden voor de ontspanning. Ook hadden we graag wat meer ruimte gezien. Niet altijd de passen zijn niet altijd gelijk. De draf heeft hij wel goede houding. Gaat hij ook opwaarts. Hadden we graag iets meer souplesse en iets meer zien doortreden. Mochten we wel iets meer balans tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Voor een hoge waardering willen we toch iets meer kwaliteit in de stap zien.
Horse number 4 is entered in the stud book without premium.
Oké. De 4-jarige veulenboekers voor opname. We hebben er 3 paarden keurd. Nummer 4 is opgenomen in het stamboek. Deze 2 zijn terug voor premiering. Op de tweede plaats nummer 6. Paard dat voldoende rastype heeft. Mooi behang erop heeft. De hals is ietsjes horizontaal. Mocht ook iets langer zijn. Het hoofd is voldoende sprekend. En de bouw is die voldoende lang gelijnd. We hadden hem graag wat sterker gezien in de rug. Ook met name de lendenpartij kon sterker aangesloten zijn. Kruis heeft voldoende lengte, maar is wat hellend. Beenwerk hadden we graag iets meer hardheid gezien. Hij is wat recht in het achterbeen. Ook de kootstand in de voorbenen kon iets gelijker zijn. De stap heeft de goede ruimte. Hadden we graag iets meer kracht in gezien. Het paard in de draf heeft hij ook veel vermogen. Is hij lichtvoetig. Heeft hij een goede balans. Gezien zijn goede beweging wordt dit paard opgenomen met een 3e premie. Dan op eerste plaats nummer 5. Paard dat voldoende in het rastype staat. We hadden hem graag iets rijker gezien in de voorhand. Wat meer lengte in de hals. Het hoofd is wel sprekend. En de bouw hadden we graag ook iets langer gelijndheid willen zien. De schouder is voldoende gelegen. De rug kon ook een fractie sterker. Hij is ook iets korter in de rug. Het kruis is vrij hellend. Beenwerk heeft een goede hardheid. Ook een goede hoek in het achterbeen. We hadden hem graag correcter gezien in de voorbenen. Hij is vrij toontredend. Paard in een goede stap. Mooie activiteit erin. Veel tact. Goede ruimte. En de draf heeft hij ook voldoende kracht. Maar hadden we graag meer zien reizen in de voorhand. Dit paard, gezien zijn goede stap, wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hoge waardering moet de bouw en met name de correctheid in de benen beter zijn. Eigenaar, gefeliciteerd. Horse number 6 gets a 3rd premie. On horse number 5 gets also a 3rd premie.
sprongen mee. Goed zo. Ja. Iets daar bij de uitgang gaan staan. Rustig, rustig. Meelopen bij de uitgang. Maar
Oké, de 3-jarige Veulenboekmerries in de baan paard nummer 8. Paard dat goed in het rastype staat. Veel behang, ook mooie zwarte kleur. Hoofd is voldoende sprekend. Heeft de front erop, ietsjes zwaar in de hoofd-halsverbinding. En de bouw lang gelijnd. Schouder is goed gelegen, ook een sterke bovenlijn. Wat bemerking qua kruislegging, hadden we graag iets anders gezien. Beenwerk voldoende rechtgesteld, iets voor een nauw in de voorbenen. Hadden we graag iets meer hardheid gezien in beenwerk. De stap, dat is toch, heeft hij wel ruime passen, maar heeft hij soms wat moeite voor de gelijkheid. Hij is soms wat linksachter, niet heel gelijk. De draf heeft hij wel ruime passen, gaat hij mooi opwaarts. Hadden we graag nog iets meer souplesse en balans gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie van hoge waardering. Moeten we toch iets meer kwaliteit in de stap zien. Horse number 8 is entered in the stud book without premium.
beetje.
eerste groep toch? Oké, de eerste groep 3-jarigen terug voor primering. De vierde plaats nummer 11. Een paard met veel rasuitstraling, mooi edel hoofdje erop, ook lange hals, goed gevormde hals. En de bouw, goed schouder, hadden toch de rug iets sterker willen zien. Ook is hij wat neerwaarts gebouwd. Het kruis heeft voldoende lengte, maar is vrij hellend. Beenwerk is voldoende van hardheid. Dus zo kon wel iets karakter in de voorbenen. De achterbenen is goed gesteld. De stap heeft hij voldoende ruimte. Hadden we daar graag iets meer souplesse gezien. In een draf maakt hij voldoende ruime passen. Mochten we daar ook graag iets meer souplesse gezien. Ook iets meer reizen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we paard nummer 9. Ook een heel rassig paard. Edel hoofdje erop, goede hals, ietsjes horizontaal. Ook mooi lang gelijnd, correct in de bouw, goede bovenlijn erin. Beenwerk heeft voldoende hardheid, hadden we graag iets droger gezien. De correct gesteldheid is ook goed. De stap, ja, dat blijft toch een beetje een hekelpunt. Dan mist hij de ruime passen, hij is ook af en toe niet helemaal gelijk. En een draf is goed, is hij goede ruime passen, gaat hij goed opwaarts. Dit paard wordt vandaag opgenomen met een derde premie. Voor een hoge waardering moeten we toch een betere stap zien. Dan paard nummer 10. Paard dat voldoende in het ras staat. Goed gevormde hals. Het hoofd is voldoende sprekend. En de bouw is hij lang gelijnd, ook wel sterk gebouwd. We hadden hem graag iets meer opwaarts gezien. Voldoende ruglijn erin. Beenwerk is vrij grof, maar voldoende droog. De hoeven konden iets royaler. De stap is vlijtig, ook goede ruimte erin, voldoende takt. En een draf heeft hij veel vermogen, sterk achterbeen. Kon een fractie meer reizen naar voorhand, maar veel balans erin. Dit paard wordt vandaag ster met een tweede premie. Dan paard nummer 10. Een heel luxe paard. Ook een mooie jeugdige opdruk. Sterk in de bovenlijn. Mooi lang gelijnd. Goed gebouwd. Ook een beenwerk. Veel hardheid erin. Correct gesteld. De stap is voldoende ruim. Ook voldoende krachtig. Hadden graag iets meer souplesse. Iets meer rust in gezien. En een draf heeft ook wel kracht. En veel actie in de benen. Maar hadden we graag iets meer souplesse. Iets meer balans gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen en ster verklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 7 is accepted in the studbook star with the second premie. Horse number 10 is also star with the second premie. Horse number 9 is studbook with the third. And horse number 11 is also studbook with the third.
Oké, de tweede groep 3-jarige paarden voor opname. We hebben 4 deelnemers en alle 4 terug voor premiering. Op zich is dat al een heel goed resultaat. Op de 4e plaats nummer 12. Paard dat goed in trastype staat, waar een sprekend hoofd heeft. Ook een lange hals, goed gevormd, fractie onderhals. En de bouw is die lang gelijnd, goede schouder erin, goede rug, goede bovenlijn, ook lang kruis. Hij is ietsjes neerwaarts, dus dat kon iets beter. Het beenwerk is ook wel voldoende rechtgesteld, ook goede hardheid, fractie sabelbenig. De stap heeft hij voldoende ruimte, maar blijft hij toch wel een beetje stug in zijn lichaam. We hadden daar graag iets meer souplesse gezien. Dat zien we ook terug in de draf. Daar mist hij eigenlijk de balans vandaag. Hij was zoekend en naar de balans. Hij blijft daar een beetje zoek. Dus vandaag gezien zijn goede type en bouw, opname met 3e premie. Dan paard nummer 13. Een paard met een luxe opdruk. Mooi gevormde hals. Iets zware hoofd-halsverbinding. Sprekend hoofdje. Een bouw hoogbenig. Ook sterke bovenlijn. Ietsjes kort in de rug. Schouder is wel lang, maar ietsje steil. Het beenwerk kon ietsjes droger. Hij had wat gallen. Ook de rechtgesteldheid in de voorbenen kon iets beter. Hij is ook iets stijl gekoot. De stap heeft hij voldoende ruimte, maar hadden we graag toch meer kracht gezien en meer souplesse. De draf maakt hij wel voldoende ruimte pas, maar dan missen we toch ook de balans en de souplesse. Dus vandaag zijn een goede type aan bouw ook een opname met een 3e premie. Dan hebben we paard nummer 14. Een paard met veel statuur, goede rasuitstraling, voldoende edel hoofdje. In de bouw is hij correct gebouwd, mooi evenredig gebouwd. Hij is een fractie neerwaarts. Beenwerk is goede hardheid, ook voldoende rechtgesteld, goede hoef erin. De stap was al een beetje wisselend, maar nu terug met in de groep komt hij toch wel de goede ruimte en de goede passen vinden met de goede takt en regelmaat. Ook in de draf heeft hij goed vermogen. Veel vermogen en ruime passen met een goede balans. Mocht net iets meer opwaarts, maar toch wel voldoende balans. Dit paard wordt opgenomen en sterverklaard met een 2e premie. Dan op kop geplaatst nummer 15. Een heel modern paard, hoogbenig, goede bovenlijn erin. Kon in de onderdelen en kruis iets meer lengte hebben. Schoudertje is ook fractiestijl, maar wel lange lijn en hoogbenig. Rastype is voldoende. Iets recht in de hals, mocht je iets meer kap hebben voor de mooiere afwerking. Beenwerk is rechtgesteld, ook goede hardheid. Met name de stap doet hij heel makkelijk. Mooie ruime passen, takt vast. Dus heel goed. En draf maakt hij ook mooie ruime passen, goed opwaarts. Mocht daar bij het voorbeen nog iets mooier uitleggen. Maar al bij al wordt dit paard opgenomen en sterverklaard met een 1e premie. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 12 gets a 3rd premie. Horse number 13 also a 3rd premie. Horse number 14 a star with a 2nd. And horse number 15 a star with a 1st premie.
Oké, rubriek 7. De stamboekmerries voor graadverhoging. Dat is één deelnemer, nummer 16. Een paard dat goed in trastype staat, royale voorhand heeft, lange hals, goed gevormde hals, hoofd is voldoende sprekend. In de bouw is hij modern gebouwd, hoogbenig, lengte in het lijf, een bemerking op kruislegging. Hadden we toch graag iets anders gezien. Beenwerk, het paard is 10 jaar, ook nog goede kwaliteit erin, ook rechtgesteld. De stap blijft een beetje kwetsbaar, hadden we er ook graag iets meer ruimte, iets meer kracht in gezien. En de draf heeft hij voldoende ruime passen, ook goede takt erin. Paard heeft ook een IBOP gelopen van 77, voor stap 6, draf 7,5. Deze hebben we ook meegenomen en daardoor kan dit paard vandaag ster worden verklaard. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 16 is declared star today with the second premium. Oké, beste mensen, nu zijn we aan het einde van deze keuring. Bedankt voor jullie aandacht. We gaan van de namiddag terug verder op de andere locatiekeuring bij stal Henswoude. Dat zal tegen 13:30 zijn. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze keuring. Wij alleszins, want het resultaat was goed. We hebben een 6-tal sterpaarden vandaag gezien. Dus dat is een goed resultaat. Bedankt voor de aandacht en tot de volgende keer. Dank u wel.